Goeie en welkom bij Noorderwien Live. Het is Wensje en dat betekent dat we altijd aan tafel zitten met iemand uit de muziekwereld. Het kan een muzikant, een artiest wezen, maar ook iemand die in een organisatie zit. En Joert zit bij mij aan de tafel hier in het café Mario Kramer. Jonger, gitarist, muzikant. En volgens mij jou direct nog les, maar we kregen les en opmerking via social media. Maar Mario is even niet nodig, maar die had een mooi muzikaal verhaal. Mario, toen dacht ik, ja, nou mag ik maar gewoon eens in mijn del komen. Leuk dus de best, welkom. Ja, dankjewel. Bedankt dat komen wij. Ja, muzikant in hart en hieren, echt. Wie dat niet een droom al voor het muzikant te worden? Nou, ik weet net of het direct een droom weer, maar het is wel een van mijn oudste herinneringen dat ik in de zandbak steen en dat ik Born in the USA ontjongen ben. Terwijl ik 4 wie of zo, geen idee wat ik ontjongen weer. Maar ja, die muziek, dat is altijd wel fascinerend geweest. Ja, en wie dat jong of wie ik mijn luchtgitaar voor? Of net? Ik denk dat toen nog alleen nog jongen weer. Ja, die luchtgitaar, dat kwam later pas. En dan mijn eerste keer een foto van, of een van de artiesten, best in het hele leven, ik al van Horst volgens mij, Bruce Springsteen. Hè? Is dat een beetje een rare trie in die muzikale leven? Jawel, ja. Wat ik zei, ik jaarde zijn muziek toen ik 4 was en ben eigenlijk altijd wel luisteren bleven. En dan kom ik alle keer orenartiesten dan voorbij, wat ik helemaal fantastisch vind, en oren muziekstijlen. Maar op een of andere manier kom ik toch altijd weer een beetje bij meneer Springsteen. Waarom? Is dat een gevoel of kun je het ook nog hoorwezen? Was het bijzonder om die man vindt? Nou, ik denk wat het toen heel erg wie. En de stiert zo'n man en die stiert maar een gitaar en die stiert dat erop. En ja, dat maakt het wel indruk. Nou ja, een stoere kerel. Stoere kerel, ja, zeker. Hè? En, misschien houthakkers, bluesjes. Precies, ja. Maar ja, als er dan wat meer naar luistering is en de luistert naar zijn teksten en wat voor verschillende albums die uitbracht heeft en... ja, nou, dan zit er toch ik wel heel wat meer diepgang in als alleen nog dat stoere van het eerste gezicht. Zeg maar. Ja. Waar bist u opgegroeid? Welke hoeken van Friesland komt u aan? De Zuidwesthoek. De Zuidwesthoek. Ja, Balk. Hikken en tuin in Balk. Maar er is geen mens in Balk die dat zei. Maar ja, en toen ik op een gegeven moment gestudeerd in Grange. Ik heb nog een periode hier in Ljouwert wennen. Ik heb nog in Oudemadem wennen. Ben toch redelijk dichtbij in Wazijn. Ben ik weer uitgekomen. Daar ben ik nou. Studeert? Wat had studeerd? Het conservatorium in Grange. Daar heb ik dus gitaar, lichte muziek, heette dat, toen ik daar kwam. En toen kwam er een nieuwe directeur en toen heette de afdeling in één keer jazz. Dus dat weer serieuze jazz. Nou, dat weet ik net helemaal op mijn plak, maar daar heb ik wel een hele soort leerd. En ja, en daarna les aan gaan en spelen. Maar toch die keuze maken eerst, hè? Van lichte muziek, jazz. Want wat leidde dat in het begin? Zag het dan of wie het gewoon toeval? Nou, ik kwam een beetje uit de punkrock eigenlijk. En ik dacht, ik kan naar een popacademie gaan. Maar ik denk, nou, dan moet ik vast Toto spelen en dat soort dingen. En daar heb ik helemaal geen zin in. Dan ging ik eigenlijk nog liever in de jazz en ja, misschien ietsje nog dieper erop in. Op wat er al in muziek zitten kan. Hoe wie die studie eigenlijk? Want conservatorium, dus hij al, dat is wat anders dan een popacademie. Net dat die academische makkelijk is, maar conservatorium is echt wel... Ja, popacademie is is zeker ik net makkelijk, maar het conservatorium en dan vooral de jazzrichting, ik weer daar net helemaal op mijn plek. Ik ben het wel waarderen gaan, ik heb een hele soort leerd. Had je het al maken? Ik heb het wel aanmaken, ja, zeker. Maar dan merk je toch, het eindcijfer bij het concert, het weer net mijn griffel. Zeg maar. Nee, geen komblauwde. Nee, precies. Maar dan had je eigenlijk een studie die van een soort muziek, dus is het inderdaad, en dan komen we straks nog de spreken wat meer in de punkrock en de hardcore. Ja, zeker. En letter is al je diverse dingen. Klopt. Maar vooral geen jazz dus. Nee, daar ben ik eigenlijk net met z'n volle op waarom komen. Nee, maar wat voor gevoel had je dan die opleiding die? Wie het vooral om dat papiertje dan te hellen? Om zo volle mogelijk oer muziek te weten te komen. Ja. En ik wil lesje aan. Als muzikant is het lastig om rond te komen. Maar hier staat voor al in de holle toen? Ja, eigenlijk wel. Ja, het liefst was natuurlijk spelen en daar alles maar vertjennen. Maar dat is gewoon dreig als muzikant. En als dan een vast inkomen als docent erbij hebt, ja, dat is toch wel heel handig dan. Want had je toen lang gedroomd om inderdaad on tour te gaan? De tourbus, dit vaart bewijs, we spreken in beleving, zeg maar even wat. En daar zei ze, jongens, we gaan de wereld in. Nou, het grutte, dat spreekt me nooit zo aan. De enorm grutte concerten, zo super beroemd wezen,
dat het me nooit onsprutsen. Dus zegt hij zelf nog net in de E-Street Band dus. Nee, zeker net. Zeker net. Nee, maar laat mij lekker spelen. En ik speel je overal wel. En of dat nou voor 10 man is, of 100 man, of 1000 man, dat maakt mij... ja, 1000 man is natuurlijk hartstikke leuk. Maar voor 10 man krijg ik graag muziek. We beginnen even naar de eerste muziek in deze uitsturing. Nog net zo lang alleen heeft het uitgebracht onder de titel, en dan mag ik het even goed zeggen, de Frieske Broes Band. Waar ben dat trouwens? Wat voor band is dit? Ja, het is eigenlijk een beetje een fictieve band. Ik heb thuis een hele soort dingen opgenomen en ik heb een aantal mensen die ik goed ken via het muziekwereldje. Die heb ik vregen om mij te doen daarom. Dus ik heb bijvoorbeeld de gitaren inspelen en de bas. Maar ja, drummen ken ik net zo goed. Dus daar heb ik Jorrit Pruksma voor vregen. Die had nog bij mij in de band zitten. Nou ja, en op andere manieren ben ik wel in qua muziek. De toetsen binnen inspelen door Jurre van Diek. Dat is en een oud-leerling en een huidige bandgenoot. Nog een huidige mede-bandlid, Bernard Scotanus, een zanger, die het de tweede stem bij inzongt. En dit eenmalig? Of zei ze, dit vind ik wel leuk, een soort projectmatig iets? Of? In eerste instantie is het eenmalig inderdaad. Een hartstikke leuk project, wie het om te doen. Het komt eigenlijk bij Vincent Postma bij. Die het in Warkum, die hier een keer de tekst vertaalt. Two Hearts van Springsteen hier erover zetten naar 2 Hetten. Hij hier die tekst die hier er op Facebook deel zetten. Ik denk, nou, dan moeten we even een grap van hè. Dus ik heb mijn akoestische gitaar erbij gepakt, telefoontje deel zetten. En ik heb zijn tekst even zongt bij Two Hearts. Zo begon het dus eigenlijk. Ja, zo begon het. En dat vond hij hartstikke mooi. Hij dat werd delen op Facebook. En toen, denk ik, een jaar later of zo, toen kwam hier eerst maar de vraag, ja, kunnen we daar net wat meer mee doen? Kunnen we dat net een beetje grutter uitpakken? En dat hebben we die. En 2 Hetten weer het resultaat. We gaan hem draaien. Mario Kramer en de Frieske Broes Band. Zo staat hij in ieder geval op YouTube. En dit nummer dus kwam uiteindelijk, nou ja, lang mij wat omzwervingen, uiteindelijk te lonen op het internet. En wij draaien het in deze holing van Noorderwind. Mijn special guest dus Mario Kramer, Joert. Op een dag van 6 uur weer vol vuur.
Lekker nummer. Ja, het origineel is van Bruce Springsteen, maar dit weer dan de Frieske uitviering. Twa hetten, Mario Kramer en de Frieske Bruce Band. En Mario is hier te gast. En nu is Ian op Ian Peteer. Wat ik hier die vregen en de kans mij een hele mooi lesje om eens even duidelijk te maken wat al die hier is Mario. En ik maak ze indrukwekkend. 3 jaar, 4 hours vol. Ja, daar is ik al een tijdje mij natuurlijk. We pikken er een wat dingetjes uit, Joert, want wat ik heel leuk vind. En dan komt ik al een beetje bij mismaak uit. Is dus wat in de punkrock, in de punkwereld zit naast. Hoe ziet dat eigenlijk? Er was eens een Bruce Springsteen. Ja. En op een gegeven moment komt ze in die punk-rock-wereld te lonen. Hoe dat gang? Ja, op een gegeven moment wie ik denk ik een Iris Fjetje of zo. En toen kwam Green Day in één keer voorbij op MTV. En ik denk, nou, dit is echt leuk. De muziek die ik tot nou deed. Ja, maar dit is helemaal wat ik nou nodig heb qua muziek. En daarvoor had ik de Ramones wel eens gehad. Maar hier, dat vond ik prachtig. Maar ik had geen idee dat dat überhaupt punkrock heette. In diezelfde tijd wie een week bezig om een eigen band te beginnen. Dus de eerste band die hier we de Screwballs neemt. En toen begonnen we met wat covers van Green Day en dan eigen nummers. En dat ging steeds meer de punkrock kant op. En dat ging ik steeds sneller en steeds harder. En, dus dat hebben we best nog wel een scof dien. Ik denk dat die band wel zo'n hier bestaan, hè, en dat bestiert het. En dat is lang, als het zelfs naar hoe lang bands gemiddeld bestaan. Zeker op die leeftijd ook. Ja. Als jong best, dan lekker grillig. Ja, zeker. Ja, maar tot het einde van de conservatoriumstudie speel ik nog steeds in een punkrock. Of in diezelfde punkrockband, in mijn allereerste bandje. Nou, dat ging toen helaas wel ter ziele. Maar dan ben er altijd wel weer muzikanten die denken, hey, we kunnen wel een nieuwe punkrockband beginnen. En dus toen heb ik in een band spelen sponsored. Dat we een band die een maand besting. Dus dat is weer een stuk water. Echt grillig dus. Ja. Ja, dat we in een maand repeteren, in een optreden doen en dan ophouden. Dat weet ik vanaf het begin het plan. Ruzie horen Famke of gang door? Nee, het weer gewoon het plan. Dus ging een optreden. Het was eigenlijk een orenband, maar ze woon, mij van de Screwballs en nog een orenbandlid van de Screwballs woon ze wat samen doen. Nou, gaan we in een maand repeteren, in een optreden doen. En dan is het klaar. Ik wil wel mooi. Ja, zeker. En er komen dan ook weer orenbands uit voort. Action Heroes, dat weer wat meer de poppunk kant op. Brand New Day, dat ging meer richting de hardcore punk. En 50-50, waar ik op een gegeven moment voor vregen. Eerst voor zang en later ik nog gitaar erbij. En daar ben we wat verder mee gaan. Maar Screwballs zien we ik wel eens een incidenteel optreden in Duitsland die in alle uithoeken van Nederland wil spelen. Maar met 50-50 hebben we toen echt eventjes een keer een tour maken terug Europa. Ja, dat klinkt ook heel indrukwekkend, een tour. Maar ja, dus die is in een kroegje de jeer te spelen, in een kraakpanter. En zo nou en dan is een leuk poppodium tussen. Wie dat op het Dolle Roes of ging je van tevoren wel al die gigs, die optredens regelen? Ja, dat wie alle gepland. We dingen dat ik... dat is weer een echte tour dus? Ja. En het weer samen met een Engelse band, de Fairdues. Die bestaan ik nog steeds. En zij hier een aantal optredens regelen. Wij hier een aantal optredens regelen. En zij hier een mooie toerke. Wie dit pre-internet? Of hoe zit het eigenlijk? Nee, dat weer er al wel. Ja. Wel minder intensief als nou. Maar het weer er wel. Wie dat dankzij het internet, dat je hem dan zo'n boeteloze band oppakken. En dat je hem dan vervolgens die tournee doen kan? Of hem dat nog heel oorse via de fax regelen of zo? Nee, de fax hier een week net weer. Wat een generatie, man. Ja. Maar inderdaad wel een soort via internet. En er heeft bepaalde sites, bijvoorbeeld skatepunkers.net. En er staat dan een hele waslijst van bands die in dat genre wat uitgebracht hebben. Die staan erop. En dan ga je dingen downloaden en luisteren. En op een gegeven moment komt dan ik maar meestal in contact. Ja. En verdien je komt te horen dus. Zeker, ja. Wie dat nog op een leeftijd dat hij hem nog toestemming aan moest? Of wie dat nee. de koffer al pakt en de groeten? Nee, toen weer al wel een steek in de 20. Ja, toen mocht al gewoon vrij betinken was de woord. Ja, zeker. Wat voor band weer 50-50? Je eraan een wat van draaien. Maar waar zit het erin? En was al zei, het zit echt in de punkrockhoeken. Hè? Ja, punkrock. Een soort meestal nemen dan ik skatepunk. Maar persoonlijk hoor ik net zo van die titel, want ik moest mij echt net op mijn skateboard zetten. Maar levensgevaarlijk? Ja, levensgevaarlijk. Maar die muziek, dat vind ik prachtig. Maar het is snelle, hudde punkrock, maar toch heel melodieus.
En dat sprutst mij ook altijd wel aan. Want ooit, wel verder gaan bijvoorbeeld in de punk, ik wil Bands Exploit of de Pistols, of vond je dit weer leuker dus? Het wat snellere werken? Ja, dit vond ik eigenlijk leuker. Hè? In heel wat jaren 90 is een enorme explosie van bands. En vooral ook bands die het steeds bekender worden. Nou, ik neem even een NoFX, die wie en ik al sinds 1984 of zo bezig. Ja. Maar ja, sinds Nirvana en Green Day kwamen er volle meer aandacht voor de alternatieve muziek. En dus dan komen er alle keer prachtig mooie bands voorbij. Hoe weer dat onderwijs? Kratje bier, jongens onderling, vieze moppen en de beest uit hing of... Nee, wij waren heel braaf. We Ja, zitten on de thee en iedere jongens nooit optreden direct op Rooibos bed. tegen net, En, ja. rooibos thee, zeker. Nee, dat was wel even een heel gezellig uitje. Sowieso ik om eens mijn hele orenmeesting om te gaan. Die lui van die Engelse band, dat waren ik prachtfiguren. En die nam dan ik meestal mee in de bus. En wij gingen ik wel eens in. Hier we samen een Engelsman de hele tijd in de bus mee. En dat was hartstikke leuk om te doen. Maar ja, won mij een eigen busje. En dat busje giet ik een keer stikken. En dan zit een paar dagen in een dorpje of een stadje in Italië verst. En dan krijg je een aantal optredens net doen. En er komt van alles voorbij dan. Hij maar alleen in Italië die of in het meerdere landen? Meerdere landen. Ja, we gaan in Italië spelen. Tsjechië, als ik het me goed herinner. België, Duitsland, Zwitserland. Nederland ben we zelfs wist. Ja. Dus, ja. Hoe is het waarom nou? Ik bedoel, dat weer natuurlijk fantastisch, of net? Ja, dat was hartstikke leuk om te doen. Ja. Wat ik wil, een beetje een chinvaller vond, en dat hier ik toen net zijn in de gaten, maar dus die is midden in de week ergens in een kroegje te spelen. Ik ben zelf ik net midden in de week naar een kroeg jongens sta. Ik ben sowieso eerst aan het lesje aan, maar dus het is net heel druk. Er komen net een hele soort mensen. En daar hier ik eigenlijk wel ietsje meer van verwachten. Maar de fun met de mensen die er wien, ja, dat is prachtig. Ja. Wat een avontuur, joh. Jazeker. Hoe vaak hebben we dat in? Of wie het een eenmalig? Ja, die één tour die we toen When the shit hits the fan. Ja. Waar had zeker. het betocht? Ik geloof dat ik op een gegeven moment kwam met When the Shit Hits the Fan. En toen had onze orengitarist Dorian gehoord. Die had er toen nog When the Shit Hits This Fan van maken. Hij vond het zo mooi dat shit en hits en this steeds dezelfde fjouwer letters wien, maar dan in oren volgen. Serieus of niet? Ja, zeker. We gaan even draaien van de band. Dat doe ik mezelf ook een plezier mee, want ik gewoon natuurlijk wel van dit soort muziek. Yes. Ik vond op internet, When the Shit Hits This Fan, mag ik het boek goed uitspreken. Het volledige album, of wie het een EP, wat wie het eigenlijk? Het weer een album. Album, hè? Ja, het is maar een jelle werken, maar volle langer worden de meeste punkrocks deze net. Nou, inderdaad, op zich hij willen wel de Ramones volgen, want die konden dat ook heel mooi kwaad waan. Hè? Dus ik 20 nummers in een jaar uur of zo. Dus, Ja, zeker. Een stiemperingsnummer. Wist de titel nog? Nee, ik moet nooit denken, wat is de eerste? 50-50, when the shit hits this fan. Probably get the best of me, effectively.
With This 50-50, de band van Maido Kramer, Joert mijn gast in 1 op 1. Leuk dat hij er is in ieder geval. En we gaan het even over een tijdje verliezen al dat de band on tour weer. Een proto-Europese land oondie ik. We draaien nou echt, want je bent mij deze plaat ook echt studio in West. Hoe ga je dat horen trouwens? Nou, de grap weer, de plaat die wie eigenlijk al opnam voordat ik bij de band kwam. Oké. De vorige zanger hier, nevens mij, ik al gruttendeels inzongt. Maar toen besloten die er mij op te houden. Nou ja, ze hier wel een album klaar lezen. Dus toen heb ik gewoon bij Michel Kooistra, de gitarist, en die nam ik een heel soort dingen op. Bij hem thuis heb ik die plaat inzongen wist. Oké. En hoe het precies opgenomen is, ja, toen zit ik nog net bij de band. Dus dat weet ik eigenlijk niet eens hoe dat precies gaan is. Nee. Band bestaat net meer, op een gegeven moment hoort het op natuurlijk. Dat is, hoe lang lien nou? Ik denk dat die tour weer nevens mij in 2011. Nou, ik denk dat we in 2012 toen nog een soort afscheidsoptredentje die hebben. Dat het daarna oer weer. In hoeverre had dit die vormen? Ik bedoel, sowieso maar jonge jongens een busje Europa terug. Ik bedoel, dat is al een ervaring op zich. En er best ik nog muzikant worden, dat wist toen al natuurlijk. Maar ik bedoel, studio, inzongen, spelen. Daar lees wel een vak van, denk ik, of net? In hoeverre had dit die vormen, die band? Nou, daar leest inderdaad wel een hele soort van. En ik al maar onze eerste band, de Screwballs. En we probeerden het zo vol mogelijk zelf te doen. En dan ontdekst dus van alles inderdaad. Hoe opnemen en hoe... Ja, maar en dan je zaal gaan en op een bek gaan van het publiek. En nou ja, noem het verhaal maar op. Ja, zeker. Het gaat ook wel eens mis. En daar leest Misschien meer wel van meer als van, wanneer ja. het goed gaat. Ja, inderdaad. En en hoe het met Fjedders vormen? Leerzaam in ieder geval. Sowieso een hele... Ja, het zijn alle leerzame ervaringen. En ik mijn oren stijlen, inderdaad. Maakt het natuurlijk maar wat voor stijl als het een studio ingiest. Er wist wel nou hoe ze stemmen moest. Er wist wel wat belangrijk is. Er wist wat werkt en wat net werkt. Want hoe dubbel weer het aan de ene kant die smaak en uiteindelijk de uitviering echt punkrock is. Terwijl het nog een hele zwiere studio, want het conservatorium is geen kattenpis, leer wel wijze, in de jazz is. Botste dat net of wie het juist boeiend? Ik denk dat het wel boeiend weer. Ik heb op mijn eindexamen op het conservatorium heb ik het eerste gedeelte een soort jazznummers dienen en de laatste 2 nummers dat weer mijn punkrock band. Dus ik denk dat zetten we gewoon bij elkaar. En sowieso ben ik er net vies van om midden in een punkrock nummer in eens een hoempapa stickje te gooien of een ska stick of beetje wat dingen uitproberen. Ja. Ik moet even nadenken, want er zitten natuurlijk gesteld docenten in die met die beoordelen. Ja, maar die vonden het ook wel leuk. Oké, dat is nog net helemaal de ingekakte establishment die zei, je mag er dus niks van haar. Daar stien ze wel hier voor. Nou, sowieso om het te luisteren. Dat vonden ze wel leuk. Hè. Dan kwam ik bij mijn gitaardocent hoor. Nou, we hebben ouder onder de maand weer een mini-cd'tje maken met ons band. Was dat ik even jaren. Nou ja, die weer dan heel enthousiast. Die begonnen zelfs bij te lightje. En net uit lightje, maar gewoon echt lightje. Gewoon om hoe leuk die het vond. Dikke humor. Ja, inderdaad. Ja. En, maar ja... Om dus, er moest natuurlijk ik een soort samen doen. Muziek gaat altijd om samenspelen. En ik ken net van mijn mede-jazzstudenten verwacht je dat ze in hier alle keer punkrockfesten spelen gaan. Nee. Dus wat dat betreft, ja, dan komt het net om bad. Dus is het net meer in een punkrockband of iets dergelijks, hè? Nee. Mist het? Nee. Ja, zo nou en dan mis ik het wel. Gewoon even inpluggen en rachen? Ja, zeker. Ik heb nog wel een rockband. Dear Mr. Fantasy. Daarmee spelen we 70s rock. En dat is hartstikke leuk om te doen. Maar het bloedt toch oors als punkrock. Dat is ik vaak vol meer eigen werk, eigen nummers. En wat harder, wat steviger nog. Ja, oude liefde roest niet. Zeker net. Nee. Ik luister je er sowieso nog een hele soort naar. Toch wel, hè? Ja. Even lekker de beuker in gooien en dan de speakers afstoffen neem ik het altijd maar even. Ik heb een oor jeugdzonde vandaag en dat bedoel ik positief, ja. SK3. Ja, zou jeugdig wie ik net eerst meer toen, ja? Maar dat is nou net, die is heel lang alleen, hè, wat dat onbelangrijk. Dat is een goede vraag eigenlijk. Ik denk hier het zien? Ja, ik zoiets denk in die periode, ja. Ja. Volgens K3 50-50 op? Wel wat, ja. Want de drummer van 50-50, die spelen ik bij SK3. Ja. Die vregen mij op een gegeven moment, als gitarist is mij ophouden, liep het eigenlijk leuk. Ja, vertel eens even, we beginnen aan wat verdraaien. Wat voor zeldschap wie er eigenlijk? Ja, heel bijzonder, hè. Ja,
apart groepje mensen bij elkaar. Heel creatief. Hartstikke leuke mensen, heel creatief. Ja, zo gek als een door, zeg maar. Ja. Maar het concept weer de K3-nummers. Maar ja, op de ska-manier. Precies, ja, speel je in een ska-stijl en een soort mashup smaatje. Hè? Maar dan hier we bijvoorbeeld Hocus Pocus, iedereen kan toveren van K3. Maar dan kwamen ik Hocus Pocus van Focus, die kwam voorbij. Of It's a Kind of Magic. Dus er was een bepaald thema en daar plakten we van alles onvast. Lijkt me geweldig voor een muzikant. Lekker freaken dus. Ja, zeker. Ja. We draaien een nummer, Spookbrommers. Ja, dat was een nummer wat we opgenomen hebben voor het Frieske Cash project. En dat wie ik prachtig. Maar volgens mij ska dus, Johnny Cash en K3 met elkaar combineren. Dat is toch fantastisch? Ja, zeker. En wat ik eigenlijk nog het grappigst vond van de hele opname, weer dat uw zanger helemaal net Fries praat. Maar ja, het weer worden Frieske Cash. Dus het moest allemaal wel in het Fries zongt worden. Dus uw drummer die hier de tekst helemaal fonetisch voor hem uitskreun. Die had hij erbij gehaald bij het opnemen hè, Jan Petersen. En ik moet natuurlijk zeggen, Coastbusters, zo heette het toen. En ik vind toch dat hij het best nog wel knap dien had. Je is net direct dat het een Hollander is die dit versje zingt. Nee, en we kennen hem natuurlijk ook nog van een orenact. Ik ben zo uil, hè? Zeker, ja. Van Aardlus en Adlib. Ja, fantastisch. Ja, zeker. Mooi, Tiet. Ik geef aan nog even de trop aan. Want volgens mij heb ik leuke optredens die. Dus je ziet op een gegeven moment wel echt in de live circuit. Hè? Want het weer een absolute feestband. Zeker, ja. Dat blazers erbij. Voor mij hier nog achtergrondzangeressen erbij. De skatjes. De skatjes. Ja, de skatjes, zeker. Ja, dat weer prachtig. Bijzonder project trouwens. En heel erg grappig dat je hem daar vervregen waren. Dus zij het leven, het Frieske Cash project. En ik heb nog een opname gevonden op internet. Weer een hele mooie van Spookbrommers en Ska3. Er mag geklapt worden. Man giet erop uit, een koldertje stredij. Schofte wie een schippenkeet, vervolgen hoe zien wij. Ineens klonk hegen vreselijk lood, is geen haast in een broek. 1000 brommers in de loft. Hij dacht, nou valt het doek. De logo's jochten gloeien op. Ik koeste alle keer. Op een blonde ludicor, de politie tocht ik zeer. Zien kontje kniept de bienaar, doet hij de spoken zeg. Hij komt zijn collega's weg. En kom maar in de Yippie-yi-yo! Yippie-yi-yay!
skier de toskenblad, geen vlees meer aan de leer. De jacht wie voelen zonder hij nog jipper als de deur. Ze rieden al in eeuwigheid, die straf is ons aanhut. Vrienden oorlogs nooit meer jong. Dat wil Lucifer schipper. De liedjes zeggen hij hier met zijn namen klonk in troon. Als net in bloem als ze s'avonds en toch de duivel broen. Dan hark je politie naar je rijden en wees net al te krekt. Jouw route aan de brommer jeugd. En hou wat meer respect. Yippie-yi-yo. Mooie inviering van Ska 3, jawel, spookbrommers. En dat had alles met elkaar met het Frieske Cash project. Wel een uniek project trouwens, Johnny Cash. En dan op deze manier heb ik nog gedaan. Zeker. De puristen die draaien zich om in het graf volgens mij. Dat zou wel, ja. Ja. Is je een beetje Johnny Cash liefhebber of niet? Ja, absoluut. Ja, zeker. Ja. Prachtig. Ja. Ska 3, gaan we daar protten mee optreden of niet? Ja, daar hebben we best nog wel een soort optredens, maar die zijn leuke optredens. Okay. En dat is die eerst in één keer op het bevrijdingsfestival in Wageningen voor een plein met een paar duizend mensen. Nou, dat vind ik toch wel, dat jou toch wel een kick. Ja, blazen weer echt een complete live band natuurlijk, in de jongeressen bij. Dus het stier als een hoes, heb ik het idee. Hè? Ja, zeker. Ja. Dat is ik mooi, nou, maar zo'n grote groep. De kerst de krachten bundel je. Waarom is dat stap eigenlijk? Nou, Niet gewoon op? ik denk het wel. Als je krijgt op een gegeven moment dat bandleden ophouden. Want die jaren bij ieder optreden dezelfde grappen. Dus die kennen ze op een gegeven moment wel. Gaan we weer. En dan moet je weer naar je bandleden zie je. Nou ja, zo ben ik er bij komen. En op een gegeven moment dan is het weer een hartstikke leuke grap. Maar dan is de grap ik wil maken. En dan kan meestal weer horen dingen doen. Ja, correct, ja. Ja. En heel wat oors dan was het Went. En wie is het ook? Is het 50-50, 16 de punkrockhoeken. We zitten alleen nog in jazz-achtergrond gewoon vanwege de opleiding. En dan komt het niet eens in die ska-wereld te lopen. Of tenminste qua muziek dan, hè? Ja, nou is het Wossa, daar ben ik een soort band die het punkrock met ska mixen. Nou, en dat ding van mij bijvoorbeeld Screwballs. Ik wil bij een PR-noemers. En dus ja, de ska-slagjes die wien me net helemaal vreemd. Nee. Nou ja, en dan stopt het Ska 3. En bist er nou voor weer in een oren band gaan? Hoe werkt dat bij jou? Bist toen iemand dit ik moet toch wel gauw weer een bandje hebben of net? Nou, eigenlijk rent het altijd in elkaar oer. Waarschijnlijk toen ik in Ska 3 speel ik in 50-50. En hier misschien ik nog wel ergens een coverband werd ik inspelen. Meestal heb ik meerdere bands tegelijk. En die een hard op en dan gaat de oren nog terug. En, een echte muzikant is. ik denk het, ja.
Hast u een muzikale achtergrond vanuit je ouders bijkregen dat hij een de muziek draait? Of hast u echt nog in korpsen zitten of dat soort zaken? Of het klassieke verhaal een beetje van een muzikant of net? Nou, mijn ouders maken zelf net muziek. Nee. Er is wel een oude foto van mijn Heidman gitaar, maar dat weer meer volgens mij voor de looks dat hij die gitaar er Ja, even precies, bij pakt hier. Geen ingewikkelde akkoorden. Maar wel een enorme muziekliefhebber. En er wordt inderdaad een soort muziek draait dus. Mijn oudste broer, dat is ik echt een muziekliefhebber. Dus daar heb ik een heel soort dingen van mij gekregen. Die ging ik op een gegeven moment ik op muziekles. En ik AMV, maar de blokfluit. Maar dan op een gegeven moment toch overstappen op de gitaar. Toen ik niet eerst zien weer, denk ik. Ja. Maar begon bij de blokfluit. Ja, dat begon de AMV toen nog maar, hè? Ja. De algemene muzikale vorming. Precies, ik zou kijken, de algemene. Ja. Oh ja, heerlijk. Ja, Ja, ik ben van die oude dat je dan zag gewoon die je dagelijks gebruiken, maar net iedereen weet natuurlijk wat AMV is. Even door die eerste gitaar, hè? Roen dienstziende dus. Akoestisch of iets voor het elektrisch? Nee, dat weer eerst akoestisch. Op een muziekschool koers toen ik alleen nog op akoestische gitaar. En ik echt mijn klassieke insteek ik wil. Dus ja, daar heb ik echt klassieke stikken wil spelen. Ja. En, maar ja, voor mezelf begon ik toch al interesse te krijgen in die elektrische gitaar. Dus dan is het even een krantenweekje dan hier en daar en wat geld verzamelen en dan zelf een elektrische gitaarkeepje. En wij houden die erbij? Snits of zo? Tweedehands. Daarom. Een maat van mijn broer die hier nog een gitaar... Via zeg je dat dan? Ja, precies. En maar ontknoeien met die elementen natuurlijk en gedoog. Maar er een versterker bij natuurlijk. Ja, ik nog, ja. En het moet ik nog een beetje skeuren. En toen kon die versterker zelf dat nog net. Dus dan moest ik nog ergens een los bakje waar plukken. Werd het dan lekker skeuren koe. Maar die kennis, hè, hoe de muziek, had die vooral inderdaad op een autodidactische manier oppakt? Of toch wel via die lessen? Dus hij van daar lijkt toch wel mijn basis. Ik denk beide. Hè. Op die lessen leerde ik een soort heknoten lezen leerd. Klassieke muziek zat ik al zei, maar de hek ik akkoorden leerd. En die elektrische gitaar, ja, daar wie ik orenmuziek ontziekje. Maar ja, de basis is altijd hetzelfde. Hè? Het ben altijd diezelfde 12 toon. En de akkoorden kan je in alle verschillende stijlen spelen. Ja. Had je voorbeelden in de muziek vooral? Dat vind ik een hele goede gitarist. Dat ik wel eens in voor zitten of net? Nou, de grap is eigenlijk, ik ben meer een muzikant die gitaar speelt, als een gitarist die muziek maakt. Oké. Dus ik richt me net zozeer op, wat speelt die nou precies op die gitaar? Ik luister meer naar wat de totale band. Hè? En dat spreekt mij eigenlijk volle meer aan. Jongen heb ik eigenlijk altijd al vanaf het begin dien. Dus ja, dat werkt altijd samen. Ja. Natuurlijk, er zijn een hele soort fantastische gitaristen. Maar ja, ik kan de clichés wel opnemen. De Jimi Hendrix maar Pete Townsend van The Who vind ik geweldig bijvoorbeeld. Maar ja, dat is net mijn grootste focus, moet ik zeggen. Want dat jong, want we hadden nog een gitaar. Ja. Had je in jong les hoor? Nee, wel eens incidenteel een zangworkshop gedaan. Maar echt zangles nooit. Dus ik weet helemaal net wat ik doe. Ik doe het gewoon vanuit gevoel en vanuit mijn passie voor de muziek. Maar ja, ik weet net, technisch is er vast nog wel wat op aan te merken. En weer 50-50, de eerste band was bij Songs, of weet dat ook al in de Screwballs? Weer bij de Screwballs zeker. Daar speel ik eerst alleen nog gitaar. Maar ja, dan krijg ik wel eens dat mensen binnen de band wat wisseling gingen. Dus uw eerste zanger die ging op een gegeven moment basgitaar spelen. En toen je de vraag of ik dan de zang oernemen wil. Nou ja, dat wil ik wel zijn proberen. Ja, correct. Ja, Ja, leuk man. zeker. Zo is het zonder wollen nog? Of zij die combinatie jongen en gitaar, dat vind ik echt het leukste om te doen? Is dat een vast onderdeel van die woorden eigenlijk? Of? Eigenlijk wel, ja. Ik heb wel een band. Ik neem dat krijg alleen met Dear Mr. Fantasy. Daar speel ik alleen nog gitaar. Ik doe wel achtergrondzang. Maar de orenbands die ik heb en solo optredens die ik doe, ja, dan ben ik altijd on het jongen en on het gitaar spelen. Ja. Ik vond nog een live-opname van die op die eigen YouTube-kanaal trouwens. Daar trouwens een heel soort optredens op staan. Wat post u precies? Want ik zeg alweer bladmuziek van die. Ja, dat doe Op ik. YouTube te Ja. horen komen. Van mijn gitaarleerlingen, daar zie ik versjes voor ze uit. Ja? Maar ze vinden het ook heel handig om dat MySpelen te kennen. En het allermooiste is natuurlijk dat ze tijdens het versje ik nog joggen wat ze precies wijzen moeten in het versje bij welke noten. Ja.
Dus dan maak ik inderdaad videootjes. En dan maak ik een soort begeleidingstrack. En dan spelen ze bijvoorbeeld de melodie van... wat is de laatste die ik die heb? Bad Habits van Ed Sheeran. En dan kennen ze die... die stiert er nog niet eerst op trouwens. Nee, maar ik voel bijvoorbeeld YMCA, Village People. Ja, dat weer een leerling. Die kwam maar dat als verzoek. Melody Guitar Tab zit er dan onder. Daar had ik nog 242 views op. Ja. En dat ben dus mensen die gewoon dat filmpje opzetten. Ja, klopt. Ik geloof dat ik op welke hier ik The Business van Tiesto. Nou, daar heb ik een melodie van zet. En ik geloof dat die nog het meest bezoeken is. Die zit echt op de duizenden views inmiddels. Maar ik ging tussen, ik zet filmpje op en dan. Nou, Do heeft een gitaar in de hand. Wij spreken, ja. Nou, en dan zet het filmpje aan. En dan just in beeld welke noot als het wanneer spelen moest. Dus just de snaar en dus just het vakje was het indrukken moest. En toch dat de wieserke wat erbij stiert, wist precies wanneer als het welke noot spelen moest. Had dit zelf helemaal betocht? Een leerling kwam uit verzoek voor dit versje. Ik eerst de melodie uitzacht, hij wilde graag een filmpje bij. Nou, ik denk, dan maak ik even een drumpartijtje erbij en een baspartijtje zit erbij. En speel je maar, oefen je maar. Dus wat we nou jaren, dat komt echt helemaal bij wij opname. Dit is een nootje voor nootje invoerd in een programmaatje. En wel grappig voor de mensen die er geen beeld bij hebben. Er zit een soort streepje erin, terug het beeld in en weet je dan zitten qua... Het is correct karaoke, hè? Ja, maar dan met de gitaar. Ja. Maar je wilt er een aardige broek van maken. Grappig. Ja, bepaalde versjes dat we het oppikt en dan komen er niet eens een heel soort views. Op dat YouTube-kanaal voel ik ook nog een akoestische versie van Pearl Jam Alive. Dus dat wel vaker, dat het gewoon zitten is. Want ik vond het me heel grappig. Bij die, volgens mij zie je de platenkast hoor bij die thuis. Het is gewoon wat ik zelf zit te oefenen en mijn leerlingen thuis ontvang. En inderdaad, werd mijn administratie en mijn cd's en mijn platen staan. En ik doe het net zo vaak, soort opnames. Ik denk, ik moet even een leuk promootje hebben. Ik gebruik je een loopstation in het versje. Dus op een gegeven moment just me een solo spelen. Maar die eerste ik nog steeds de akkoorden die ik een hele minuut liet spelen heb. Iedereen naar luisteren. Het is een opname van jou hier van Lino. Dat vond ik wel heel leuk. Mario Kramer is dit maar zien van Pearl Jam. While he was sitting home alone at age 13, your real daddy was dying. Sorry you didn't see him, but I'm glad we talked. Oh, I'm still alive. Hey, I'm still alive. Hey, I'm still alive. She walked slowly across the young man's room. She said, I'm ready for you. I can't remember anything to this very day except the look on you to well. Now I can see I just stay. I'm still alive. Hey, I'm still alive. Hey, I'm still alive. Hey, I'm still alive. Hey, Is something wrong, she said. Well, of course there is. You're still alive, she said. I wonder what I deserve to be. Is that the question? And if so, answers, I'm still alive. Hey,
uitviering van het nummer Alive, Pearl Jam dus. En Mario Kramer, Jeden Jam in ieder geval. Het staat op een filmpje op YouTube, die een eigen kanaal. Zo'n 160 weergaven zit erbij. Nou, dat is knap toch? Doe het vaker. Een cover film, volgens mij haast een beetje aardig. Mij monteren en knippen met plakken west, of nee? Dat klopt wel. Ja. Bist je een perfectionist wat dat betreft? Jawel, ja. En dus just ik vaak filmpjes, meestal speel ik wat thuis en dat is dan één shot en 6 minuten lang naar hetzelfde beeld te zien. En ik denk, ik wil even wat meer uit meerdere hoeken, dus dan zet ik een paar camera's del of een redelijk fatsoenlijke camera en daar staat een telefoon en daar staat nog een opnameapparaatje. Dus daar heeft werk van, het editen van dat beeld. De opname zelf, dat moet natuurlijk ik even zo mooi mogelijk uitmixed worden. Dus, Wat bist u bot thuis in de apparatuur en in productiemiddelen? Dus kun je een plaat zelf helemaal opnemen? Nee, dat zou ik net kennen. Nee. Ja, ik kan het wel opnemen, maar dan wordt het resultaat Nee, oké, net maar- zo mooi zoals het wezen moest. Ik weet van alles een lieds beetje. Ik weet maar krijgen nog om zo'n filmpje te maken. Maar een beetje knap geluid. Omdat het onhoorkant ik word perfectionistisch bist. Dus ik kan me wel voorstellen dat je zegt, ja dat loert, maar het moet goed klinken, het moet zacht klinken, maar ik wil precies zagen. Maar Ja, nou, het moet goed wezen inderdaad. En dan denk ik, ja, een echt professionele geluidsman die zou dit nog volle mooie klinken laten kennen. Maar voor nou en voor dit is het zo prima, denk ik dan. wat is dus, kijk, ik ben eigenlijk een muzikant. Ik ben vooral dwaan met bandloot, compleet loot. Klopt. Hoe vier gist daarin? Lustest toen ik oors naar platen. Dan zei ze van jongens, ik ben zelf nog met een project bezig, maar dat maakt een beetje die kant op productioneel. Of die kant, of dit sausje maar erin. Nou, ik ben wel heel erg analytisch. Dus een soort mensen die hebben natuurlijk een vers en die hebben de zang en die hebben de tekst. Nou ja, ik jeder wat de bassist speelt en hoe die samenspeelt met de drummer en wat de gitarist even vervolgens weer hoe hinnen speelt. Kist nog normaal luster in een plaat of niet? Jawel, ja, zeker wel. Maar om nou te zeggen, ik hou er net zo van, oh, deze band toch dit? Nou, dan moeten wij ik klinken, dus dan moeten we precies die kant op. Ik probeer soms wel eens een beetje te sturen. Dat ik bij iemand in de band zit en die het de bands die ik graag jaren nog nooit jaren. Ja, dan liet ik wel een wat dingen jaren. Maar ja, het moet ik een beetje op een natuurlijke manier gaan en bij elkaar komen. Ja, wat kist dingen gaan letten? Want er best natuurlijk bij al die bands en projecten best natuurlijk een prot in studio's west. Kist het loslitten om een oor? Dat is een producer, zij is de redder met mij of zit er bovenop? Beetje heel om heel. Ik liet me eerst zelf gaan en had ik op een gegeven moment denk van nee, dit is net de kant die ik op wil. Ja, dan look ik wel even onder de bel. Een beetje pain in the ass toch? Ja, toch wel. Ja. Ja. De backseat drivers nemen ze dat ik wel. Hè? De mensen die achterin zitten en alle keer commentaar hebben, mij- maar het en echte mij werk reden wel, net zelf door. Nee. Kist in dat opzicht dat we toch bijvoorbeeld hoe een held van die Bruce Springsteen. Kist hij dan ook als muzikant naar zitten luisteren van hey, hoe doen ze dat bas lopen, hoe hadden ze de gitaardeel zetten, maar dan echt puur productioneel? Nou, bijvoorbeeld voor het Frieske Bruce Band, Veske Wol. Ja, dan moet ik de baspartij inspelen. Nou, wat speelt er dan precies? Maar kist dan ook naar een sound luisteren? Ja, wel wat. Ja. En als ik bijvoorbeeld een versterker erbij pak, dan zorg ik wel van, nou, wat voor versterkers broekten ze in die tijd bijvoorbeeld? En wat komt er nou in de buurt? Maar klinkt misschien nog ietsje mooier als toen. Het is ik. En de juist ik net direct alles op een opname, op een LP of een CD. Dus soms dan moest ik even nog weer een live filmpje opzieken en even naar de vingers van de bassist zien, of even naar de linkerhand van de gitarist. Wat voor greep pakt er nou precies? Ja. Vind je dat leuk of jet het erbij gewoon? Ik vind het leuk. Ja, zeker. uitziekje, Ja. analyseren. Muziek is zoiets moois. Hoe kan dat? Wat zit er al in? Ja, dat is toch wel heel erg mooi om daarin te doeken. Bist u een man van live concerten? Festivals? Jawel, alleen de al te massale dingen hoor ik eigenlijk net Maar van. net de grut. Nee. Ik sta liever in een club, naar een band te zien op een paar meter afstand, dan dat ik maar 60.000 mensen in het Goffertpark Handjes staan. omhoog. Ja. Maar toch met Bruce Springsteen, dan komt er net door. Nee, inderdaad. Nee. En dat heb ik dan ik. Dan ging ik naar een concert van Springsteen en dan stink ik eerst tussen al die mensen. En dan denk ik van, wat doe ik hier? En dan begint die beste man te spelen en dan denk ik, oh ja, daarom weer een keer. Ja. En dan 4 minuten later, dan stinkt maar de trainen op een wangen van hoe mooi het is. Ik kreeg vregen natuurlijk om een Bruce Springsteen nummer uit te zieken. En toen kwamen ze, wist vrij resoluut trouwens, hoe die in kaart, want toen kwamen ze met Ghosts aan. Ja, van zijn laatste album van vorig jaar, geloof ik.
En er zijn een soort Springsteen-fans, diehard Springsteen-fans, en die moeten niks hebben van iets nice wat de beste man Nee, uitbrengt. maar het is wat er gelovend worden, hè? Dat hele Springsteen-idee. Ja, en oh. alles wat hij in de jaren 70 dient heeft, dat is geweldig. En alles, sinds 1984, dat is helemaal niks. Maar die mensen die ben hem nog wel steeds aan het volgen. Die gaan naar alle concerten. Ja. En Du bent net zo'n purist dus. ik vind die oude muziek die hij maakt, vind ik prachtig. Maar ja, net purist in de zin van dat ik een nieuw album luister en het bij voorbaat al elke omdat het misschien iets te volle lijkt op wat hij alles jaren die aan had. Maar hoe had hij zich ontwikkelen in die negen als muzikant? Is hij trodiëren in een beter worden of juist net? Even los van de smaak. Ik denk dat iedere periode zijn eigen goede dingen heeft. Oké. Hè? Een soort mensen die ben gek op wat hij in de jaren 70 dingen had. En, toen werd ik nog natuurlijk jong en enorm gedreven. Zo'n energie dat er in de kerel zit, dat zocht net overal. Maar dat wie nog in de periode dat de echte grote hits kwam, meer in de jaren 80 ging het idee. Hè? Dus Ja, je ziet ja, klopt. stadionconcerten en zo wat hinnen. Ja, hè? Maar die Born in the USA plaat in de jaren 80, ja, dat Bijvoorbeeld. weer de allergrootste doorbraak. Wie die voor hem. daarvoor wat meer singer-songwriter achter, toch? Nee, ik wil echt een rocker. Maar gewoon voor een selecter publiek. Ja. Ja. En dus die periode, die beginperiode, is enorm energiek. Ik wat experimenteler. Zijn tweede album bijvoorbeeld, daar staan dan ik echte funk dingen op haast. Maar, en piano ballads. En ik denk dat hij zich door de jaren heen... hij is wat meer gaan condenseren. Is maar echt meer weer naar de kwarte versjes. Maar zijn versjes hebben altijd een verhaal, maar een kop en een stut. Ja, het is een echte storyteller. Ja, hè? absoluut. Ja. Ja. En dat bloedt zich altijd wel ontwikkelen. En natuurlijk had hij ook wel dingen. Ik vertelde, kreeg de diehard Springsteen fans na je albums, dat vinden ze helemaal niks. En hij had inderdaad, ik wel eens de oude ronde 10, 15 jaar een album uitgebracht met een nummer erop. Dat ik dacht van nou, dit hier is de 20 jaar. Ja, hier is dit net. En toch Weer komt- net terug de ballotage. Nee, maar toch redt dat het. Hè? Dat is ook wel wonderlijk. Voor zo'n wereldact. Ja. Maar het ben vooral zijn concerten, hè? Die Twaalf heel uren, 3 uren vaak. Ja, zeker. En die records die verbreekt hij nog steeds. De beste man is inmiddels 73. Maar zijn laatste tour, dan worden concerten nog wel langer dan wat er ooit dienen hier. Is dit nog in Huizen Kramer de kost ik vol naast de platen mijn biografieën van zo'n man? Of zei ze, nou, ik vind de muziek mooi. Nou, wel een paar boekjes. Hè. Hij had ik zelf een paar jaar zijn autobiografie schreven. Hij ken ik prachtig mooi schreeuwen trouwens. De eerste bladzijde ik de train Nickel door de wangen. Hoe mooi had er door zijn jeugd ontvertellen weer. Echt heel mooi verhalend. Dus dat lees ik inderdaad wel. Maar ja, de muziek is wel het allerbelangrijkste natuurlijk. Onder andere dit nummer, we gaan draaien, Ghosts. Kist u uitleggen waarom? Of het gewoon een tof nummer? Ik vind het een prachtig mooi nummer van zijn laatste album dus. Het krijgt een extra emotionele lading omdat hij bepaalde bandleden eerder gewoon kwijtraken. Hè? Die worden ik ouder en net iedereen wordt zo oud als hem. Nee, wat Clarence Clemens, die is er saxofonist net is er net meer? Nee, de toetsenist, Danny Federici, die is overleden. Dus bijvoorbeeld een Rodi of orenmeester die in zijn team werken. Ja, daar gaat er ik enorm hecht mee om. En Ja, want hij is heel loyaal, hè, naar zijn mensen. Ja, zeker ja. Klopt. Nou ja, en Ghosts, ja, dat gaat ik wel een beetje over de mensen die er net mee binnen, maar eigenlijk toch nog steeds wel bij ons binnen. I hear the sound of your guitar coming from the mystic far, stone and the gravel in your voice,
and the spurs you used to ride. Click down the hall but never arrive. It's just your ghost moving through the night. The spirit filled with light. I need you by my side. Your loving I'm alive. I can feel the blood shiver in my bones. I'm alive, and I'm out here on my own. I'm alive, and I'm coming home. The wolf and the twin from Johnny's Music downtown still set on 10 to burn this house down. Count the band in and kick into overdrive. By the end of the set, we leave no one alive. Running through the night, our spirits filled with light. I need you by my side. Your loving I'm alive. I shoulder your Les Paul and finger the fretboard. I make my vows to those who've come before. I turn up the volume, let the spirits be my guide. Meet you, brother and sister, on the other side. I'm alive, I can feel the blood shiver in my bones. I'm alive, and I'm out here on my own. I'm alive, and I'm coming home. Yeah, I'm coming home. Love, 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 love. Ghost van Bruce Springsteen, de kaart van Mario Kramer, die het te gast is in deze Ien op Ien. Wel leuk trouwens, en dat is dit nummer op YouTube. Zoals ik al je nog tourfilmpjes van Bruce Springsteen en dat soort zaken. Hoe vaak haast hem jongen live nou? Wist dat? Hoort dat bij of Ik niet? hoor het net zo goed bij. Nee, daar ben ik ook hier die dat echt op de Ja, de zeker. minuut nauwkeurig bijhoren heeft, volgens mij. Daar ben ik meestal die in iedere tour heel Europa terug naar meerdere concerten. Nou, dat doe ik net. Dat Maar weet ik wat ik ik probeer wel iedere keer eentje mooi te pikken. Dus als die komt, dan best er wel bij. Ja, eigenlijk wel, ja. Ja. Ja, dus ik denk dat het nou naar de 10 jaar rent of zo. Dat ik een aantal keren dat ik hem jongen heb. Dus al die slijtage slagen hè, bij die man. Die houdt nooit weer op. Nee. Maar het beukt wel, hè? Het is lekker. Dit is echt rock hè, voor die. Ja, zeker. Ja. Ja. Goed man. We beginnen door 50-50, we beginnen door Ska 3. Straks geef ik nog wat Jerlid nog even praten over die nijste band, om het zo maar zo te drukken. De beslissing nog te gast met West in Noorderwien, Kentucky Snake Oil. Yes. Maar even een tussen project, wat is het eigenlijk?
Het Dear Mr. Fantasy. Ja, wat is dat? Eigenlijk is het een coverband met 70s rock. En we kiezen vooral de nummers met een vette Hammond sound erin. Daar, Jurre van Dijk, ik neem hem krijg al even, die kan dat mooi uit zijn vingers toveren. Had hij een originele Hammond of net? Hij had een echte Hammond, ja. Dus die geeft ik wel eens mijn optredens en dan is het een flink sjouwen. Maar het ziet er wel prachtig uit natuurlijk. Ja. Liefhebberij of toch echt wel weer serieus in de zin dat je hem echt wel vaak ermee optreden? Nou, zo vaak net. Nee, dat is toch een beperkte markt voor, denk ik. Dus ik denk dat we het 10 keer in een jaar spelen of zo. Nou ja, zeker nog, maar het hele corona. Ja, nou, rond de 2 jaar, 1 of 2 keer. Maar het leuke weer, het is dus normaal wel een coverband, maar onze bassist, die werden 50. Het is wel grappig, het is een band, er zitten 20ers, 30ers, 40ers en inmiddels 50ers in. En die hier betacht, ik wil mezelf een cadeautje aan voor mijn 50ste jeetje. Ik wil een LP-maatje, echt op vinyl. Old school. Maar alle versjes die ik schreeuwen heb, en we hebben nou de band die ik eigenlijk altijd al hebben voor, dus maar deze groep wil ik dit opnemen. Beetje bucketlist-achtig dus. Ja, een beetje wel, ja. Ja. En toen hebben we dus, ik denk in een weekend, hebben we zo volle mogelijk live die plaat inspelen. Zang is achteraf nog even los opgenomen, zodat ik even zo professioneel mogelijk kan. En toen hebben we een prachtig mooie LP maken, Authenticity. En ja, ik denk dat het misschien ook wel even leuk om daar een versje van te jaren. Maar leuke invalshoek dus. Ja, zeker. En echt pure liefhebberij, eigenlijk. Eigenlijk wel, ja. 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 Mij de Maarten, gewoon studio in, bij mij is een mooie LP. Dat zal net een gigantische oplage geweest had, denk ik. Hoor. Nou, ik weet net hoe groot de oplage precies is. Maar ze zou vast nog net alle verkocht worden. Maar dat niet vaak zijn. Ik heb zolder ik nog wel alle singeltjes Er is liggen. in de Zuidwesthoek op een zolder. Dat is Ja. een beetje het lot van een muzikant. Hè? De cassettebandjes vroeger en de cd'tjes en noodzaak LP's natuurlijk. En iedereen kan alles streamen. Dus waarom zoen je dan nog een LP of een CD keep je? Maar ja, de echte vinyl-liefhebbers, die keep je hem nog wel natuurlijk. Kun je je nog herinneren dat voor de eerste keer dat toen onderdeel was van een geluidsdrager? Dat moment. Ja, zeker. En wat wie de eerste? Nou, dat weer maar de Screwballs. Wie een bandje, cassettebandje? Ja, op cassettebandje hebben we het Een gebracht. demo. Ja. Nou, wij vonden dat net een demo. Wij Oh. brachten gewoon iets uit op een cassettebandje. Want, Je hebt een serieus album voor het of zoiets. nou, we gingen zoiets van... Nou, in die beleving dan. Ja, in uw beleving. Het moest zo mooi mogelijk klinken. Het is ook best trouwens nog een goede opname. Had ik hem nou weer omjet, denk ik van... Nou ja, dat is toch net verkeerd dien. Maar hoe vond je dat? Ja, prachtig. En spannend. Ik stier op een cassettebandje. Ja, en om in de studio te staan. En heeft ik beperkt tijd, dus het gaat wel eens mis. Dan dus het even opnieuw. Maar ja, dat ken ik net de hele tijd. Want de studio is ik duur, dus met alleen presteer door. Maar ik heb je voorstel de eerste keer dat het toch iets magisch had. Ja, dat is machtig. En dan, Nou ben ik echt een muzikant of zo. Hier is dat gevoel of net? dat weet ik net meer, wat ik toen precies filde. Grappig hoor. Ja. Even de want we gaan McDryan. Do You Miss Something van Dear Mr. Fantasy. LP, wie dat de eerste keer is op vinyl te lonen kwam, of was dat wel jij ermee maken? Dat hebben we jij dingen, maar de Screwballs hebben ik een keer bedacht. Wij met ik op vinyl, wij gaan een 7-inch uitbrengen. Nou, in de punk en hardcore wereld nemen we dat net een single, maar een 7-inch. Staan dan ik direct 5 nummers op. Ja, een EP is size meestal, maar dat zit er wat tussenin. Ja, en dat ben vaak wij krijgen wat grutter, hè? Dan komt het al bij de 10-inch uit of zo. Ja. Maar voor de muzikant, hoe raar dat klinkt, zo'n cassettebandje, vinyl, er zijn vaak eikpunten, liek het mij. Of Ja, zeker, ja. Of hing het net zo boton, die romantiek? Ja, ik vind dat wel mooi. Ja. En ik wil iemand bij de band iets zeggen van, ik wil eigenlijk graag op vinyl. Toch wel, hè? Ja, keepstick van al die bands die ze te gek vindt, keepstick 7 inches. Nou, dan weten wij dat ik doen. We gaan draaien, Dear Mr. Fantasy. Op vinyl u dus. Do You Miss Something? The
Dear Mr. Fantasy and Do You Miss Something? Speciale kaart van Mario Kramer. Dat komt dat hij onderdeel van dit project, de bucketlist, eigenlijk worden is. Want ze moeten dat nog eens een keer op plaat uitbrengen. De eigen noemen ze in ieder geval. Dus bij deze, leuk om te draaien trouwens. Straks nog hier een nummer, een live opname van Noorwien. We komen kort zien, zo en dan. En zeker een keer in de studio. Maar die laatste groep, maar daar zit nou in dan. Hè, de Kentucky de Snake naaiste. Oil. Ja, en hoe ben je zo in te longen kan? Ja, zo kijk nog een band, Paddy's Day Off. En mij maakt meer Ierse en Schotse volk. Maar het is al wel heel authentiek nou, hè? Ja, het gaat wat meer de volk. Dit gaat met de punkrock net zo vol met de kraaien. Nou ja, hè, die komt ik ergens bij. Dus als het maar 4 genoeg graaft, dan komt het er eigenlijk weer bij. Maar is dit de Mario Kramer die wat ouder wordt en de blik ik wat op andere muziekgenres? Nou, dat heb ik eigenlijk altijd wel. Ik heb een hele brede muzieksmaak. Dus ik vind het ook leuk om verschillende dingen te doen. Om en punkrock te doen, en covers, en eigen rocknummers, en maar ik volk. Ja. Want Paddy Days Off, nou ja, dus hij is alleen het verschil. Ja, dat is meer Oil. de Ierse en de Schotse volk. En met Kentucky Snake Oil richten we ons eigenlijk meer op de Amerikaanse volk. Hè, of American Roots, of hoe het maar njemmen was. Beetje country, beetje bluegrass. Ja, en daar ben ik bijgekomen via Wander van Duin, die ik in Paddy's Day Off zit. Er kwam een nieuwe band, hij vroeg, hey, was daar ik om uit doen? Ik zei, nou, ik heb eigenlijk vast te drak, maar het klinkt wel heel erg leuk. Laten we toch maar eens even proberen in een skofke. Ja. Nou, en dat is hartstikke leuk. Ja, maar we willen het al, jongen. Al je verschillende agenda's, verschillende acts. En hij is dan wat les, hij is het gezin. Dat is wel eens lastig, ja. Dat is echt te passen en meten soms. Maar we doen altijd dus best om het weer voor elkaar te krijgen. Doe ik er echt in die wereld van de Ierse volk en aan de andere kant de Amerikaanse volk om die te verdiepen in de muziek en dat soort zaken? Wel wat, maar ik merk wel dat ik dat nou minder doe als bijvoorbeeld maar de punkrockbands wat ik inspelen heb. Ik nog een rockband van mijn eigen nummers, Wavebreaker. En dat weer echt helemaal hoe ik de muziek beleef, zo hoe ik dat die muziek worden. En dit stiert misschien ietsje verder van mezelf uit. Maar dat maakt het juist ik wel leuk. Om iets te doen, was nog net de die een hast. Is het technisch oors voor jou? Oorakkoorden, schema's, oren, touch, oorsjongen? Ja. Maar als muzikant die verhoorde dat Paddy's Days Off, is of Kentucky Snake, ik moet er even oors denken, of net? Ja, sowieso bij Paddy's Day Off, dan moet ik meer mijn Engelse en Ierse accent opzetten. En bij Kentucky Snake Oil, dan is dat meer plat Amerikaanse, American, ja. accent. Ja. Maar ik muzikaal, dus zei ze, dat maakt me toch even, dat mag ik even op studeren gewoon, of niet? Ja, er zijn overeenkomsten en er zijn verschillen tussen die stijlen. Dus dat moest wel even in de gaten. Wat is het verschil? Oren, akkoorden, Nou, de akkoorden is eigenlijk een hele soort van die country nummers en die American Roots. Dat zijn toch wat 3 akkoordenverskes, 4 akkoordenverskes. En vaak wat meer de blues schema's. En de Ierse en de Schotse volk, dat is toch wat... er zit eigenlijk qua akkoordenschema's wat meer variatie in. En daar zat ik sneller wat... dat klinkt trouwens grappig. Er zat sneller wat langzamer verskes ik tussen teruggooien. En ja, als een beetje de bluegrass kant op is, dan is een heeg tempo toch wel vereist. Hege tempo's, heeg jongen. Ja. Amerika, Ierland, Engeland. 12 landen natuurlijk met geweldige muzikale traditie. Die gaat ook al heel lang waarom. Ja. En die wil ook weer ze in Nederland hebben proto die landen horen. Nou, je zoekt naar de muzikale beleving natuurlijk. Zeker. Bist er wel eens heen gegaan om daar de kroeg in en luisteren of zelf spelen of niet? Nee, Engeland wel, maar Ierland en Schotland, dat is nog nooit slagen om daarheen te Wordt gaan. het een droom of niet? Ik wil er nog wel eens een keer heen. Ja, zeker. Nee, ben ik als muzikant, ik voorstel, daar wil ik eens tussen zitten of zo. Ja, dat zou natuurlijk wel heel bijzonder zijn. Het lijkt het meer leuk als maar een Nederlandse of een Friese band die het Ierse volk speelt, als dan in Ierland speelt, wat ze er dan van zeggen. Het zou wel fantastisch zijn. Ben ik wel benieuwd naar. Misschien moeten we daar nog eens een grap van hebben. Paddy Days Off dus, Kentucky Snake Oil. Kijk mij de broer van Mick Jagger on tour west. Jazeker. Hoe wie dan trouwens? Ja, Chris Jagger, dat weer heel bijzonder. Eerst werd het al lastig om hem hier te krijgen. Dus is ik maar het hele corona-verhaal nou natuurlijk. En dat is wel een beetje een tipstraat, dacht ik, of niet? Het is een bijzondere man. Ja, zeker. Dat gaat wel eens makkelijk. Dan stuurt er een lijstje op van nummers en dit kunnen we wel spelen. En dan is hij hier een keer, is hij overkomen vlenen. En dan zei hij van, oh nee, dat lijstje wat je hem daar hebben, dat is net zo geschikt. Dit nummer ken eruit en die ken er wel voor in plak.
Ja, maar we hebben al een optreden. Ja, maar ik speel gewoon compleet een refrein voor. En dan rierde hij hem zelf de rest wel bij het optreden. Dus dat wil wel even opletten. Ja, ja. Maar hoe is dat met zijn man? Jou toch wel weer een extra lading of net? Of is daar vrij nuchter in? Nou, het leukste is, die man heeft natuurlijk een achternaam die wel opvalt. Ja, ik begin direct weer horen. Ja. Het had toch iets. Dus de komst op plakken West normaal wel net zo snel komst. Het verkepen te zeggen. Ja, wij kennen wel sinds het bij P60 in Amstelveen. Wij zijn Kentucky Snake Oil. Wij willen graag spelen komen. Dat zeggen ze, En ja, dat ze willen we allemaal, hè? Ja, precies. Dat zou best, maar we kennen hem net. En dan zei ze, ja, maar we nemen Chris Jagger mee. Oh, ja, kom maar langs. Je hebt het toch dwaren. Ja, dus nou hebben we in Amstelveen spelen en in Sittard en in Zeist en in Snake. Nou ja, Snits vinden misschien nog als ik wel kom. Maar... Is het leuk met zijn man backstage, kleedkamer? Hij dan een gezellig jongen? Of zit hij wat apart van de groep? Nee, hij is wel gezellig. Het is een enorme zwetser, dus hij praat ook niet een stuk terug. Dus dan krijg je mooie verhalen over liftreizen die te maken heeft in de jaren 60. Hij heeft toch wel een avonturier, hè? Wat dat, Ja, zeker. Ja. Dat zei het er zelf ik van in die tijd dan vregen in die iets. Was jongen in een musical in Israël? En dan zei hij er ja. En een maand later dan stingen daar op de planken. Ja, kijk, ja. En broer Mick komt juist net ter sprake of net? Ontwijk je hem dat zijn onderwerp een beetje of net? Van, nou ja, Ja, wil ik net de volle roddel. Nee, en dat probeert ze inderdaad wel een beetje te ontwijken. Want die beste man, die krijgt dat zijn hele leven natuurlijk. Nou ja, ik begin ook al zo te denken van ja, die zal Griff de hele dag niks horen. Ja, hoe is het met die broer? Nee, precies. En ik kan me voorstellen dat je dan op tour bent. Denk ik, ja, dan begin ik hem maar net horen. Nee, dus de keer dat zijn broer ter sprake kwam, dan zei hij het zelf. En dan knikte ik en dan ging het onderwerp weer verder. En dan ging het weer ergens over. Hoe ambitieus bent toen met deze beide groepen die ik nog neem? Nou, Is het leuk erbij? Of zei je, nou nee, je krijgt wel serieuze ambities mee? Eigenlijk is mijn ambitie altijd hetzelfde. En dat is zo vol mogelijk spelen. Het liefst wil ik gewoon ieder weekend 2-3 keer voor te spelen. Ja. En met Kentucky Snake Oil lukt dat nou aardig. We hebben een goede boeker die een soort connecties heeft en die mooie dingen voor ons regelt. Dus dat worst ik heel graag. Dus het is net van, nou, doe maar één keer in de 2 weken een vrede jongen. Nee. Spelen, Lid mij maar spelen. Ja, dat doe ik het allerliefst. Is dat waar de echte passie leidt? Spelen dus? Ja, op zeker. het podium? Ja, op het podium staan. Verbinding maatje met de mensen die er staan. Muziek docht iets met mij. Het is enorm belangrijk voor mijn gevoel en het uiten van mijn emoties. En het is juist mensen in het publiek. En die beleven het ik op dezelfde manier. Nou, dat is prachtig. Iets moois. Nou ja, dat komt net zo goud in. Hoe zorgt u naar het publiek? Want sommige artiesten die vinden dat er een soort enorme barrière is. Hè? Die ben er bijna bang voor, bij wijze van spreken. Die moeten er een soort barrière heen. Of best u in de komst heel iepen en vrije oer. Dus de gesteen, hier ben ik of net? Zo probeer ik wel te wijzen. Had je het al ziet horen of net? Ja, dat is lastig hoe die zelf te zitten. Nee, maar gewoon, sommigen zijn onbevreesd. Die dwaren meestal zelfs in eigen te zien. Was u dat dan net? Ja, zeker. En dat probeer ik juist zo vol mogelijk te doen. Vaak is het tijdens het eerste nummer, ik ga eerst even alle kapjes bij langs. Even dat iedereen even zocht van, hey, ik heb je mix, jongen, we zijn hier samen en we staan hier samen. Geen schroom in dat opzicht. Nee, in dat opzicht zeker net. Nee. Toch een podiumdier. Misschien wel. Ja. Nog een grote droom? Of dit is het gewoon? Zit midden in een droom? Eigenlijk wel. Ja. Een leven als muzikant? Het mooiste zou misschien nog wezen, nog meer optreden als wat ik nou doe. Nou ben ik soms is een weekend 2 keer fut, soms is 3 keer, maar soms ik 2 weekend net. En de droom is om gewoon ieder weekend volle bak te wezen. Ja, misschien ging dan ik wel iets minder lesje aan. Dat ik iets vaker nog waar ik gewoon thuis ben, bij mijn gezin. Ja, maar er is ook nog een vrouw en een kind. En ja, dus is op een gegeven moment van Mario komt ik nog eens thuis. Net, ja. Maar, wie is die man die zondags de tofu komt aansnijden? Dit is geen rolprogramma, maar er was dus wel een vrouw die zei, Ginny Gong dus in het weekend. Ja, zeker. Die is daar... Dat lijkt me heel moeilijk als een thuisfront hast die er net achter stiert. Dat lijkt het me inderdaad heel lastig. Ja. En natuurlijk zei ik wel eens van mus nou wel weffert. Maar ze heeft zelf kunstacademie studeerd. Dus ze weet wel wat het is om een artiest te wezen. Ja. En die steunt dat zeker wel. Ja. Goed, dus zocht ik hoe gelukkig ik ervan word. Dus dan wil zij dat ik. Mooie tijden dus. Ja, zeker. We gaan hier nog met draaien. Een live-opname van Noordwien. En werd... Ik die het verhaal nog bij elkaar komt, want het is in Kentucky Snake Oil. Ik heb nog wat vertellen hoe het nummer wat we draaien beginnen. Carrie Brown, zijn nummer screunt terug Steve Earle. En Steve Earle die maakt een album. singer-songwriter. Ja, geweldig. Ja. En hij dacht van, ik wil nog eens een keer een murder ballad maatje, een moordballade.
Dus ja, het verhaal van Carrie Brown, de hoofdpersoon, die zocht een mooi famke. Dat bleek Carrie Brown te wezen. Nou, hij zocht haar wel steen, maar zij zocht hem net steen. En wat ik dan altijd vertel bij optredens is dat die cowboys zich net zo goed via hun emoties uit te kennen, maar die uiten hun emoties via hun pistool. En dat is het verhaal van Carrie Brown. Doe bestond een pistool in je kamer even mee. Jazeker. Bedankt dat we toe leven mochten, Mario Kramer. Leuk dat je er was, dank je wel. Dankjewel dat ik hier komen mocht. En we beginnen het live nummer draaien in ieder geval. En ik wens je een heel soort succes en wat mij betreft tot de volgende keer. Zeker. Bedankt. Dank u wel. Carrie, darling, Carrie, Carrie Brown, I cry. If I can't marry Carrie Brown, believe I'd rather die. Believe I'd rather die, boys, believe I'd rather die. The first time I saw Carrie Brown, she was so young and fair, a voice like spring rain falling down and sunlight in her hair. I'd never seen her face before, so I asked all around. They said her daddy owns a grocery store and she lives in Bristol town. Carrie, darling, Carrie, Carrie Brown, I cry. If I can't marry Carrie Brown, believe I'd rather die. Believe I'd rather die, boys, believe I'd rather die. Just to touch sweet Carrie Brown when she handed me my change. I hung around till closing time. I scarce believed my eyes. My darling walking arm in arm with a boy named Billy Wise. Carrie, darling, Carrie, Carrie Brown, I cry. If I can't marry Carrie Brown, believe I'd rather die. Believe I'd rather die, boys, believe I'd rather die. State Street, poor Billy Wise and me. I shot him in Virginia and he died in Tennessee. Carrie, darling, Carrie, Carrie Brown, I cry. If I can't marry Carrie Brown, believe I'd rather die. Believe I'd rather die, boys, believe I'd rather die. Jail, and all I do is cry because the jury found me guilty and the judge says I must die. I'm just a poor young mountain boy, ain't never been to town, but I've come to ruination for the love of Carrie Brown. Carrie, darling, Carrie, Carrie Brown, I cry. If I can't marry Carrie Brown, believe I'd rather die. Believe I'd rather die, boys, believe I'd rather die.